Sin embargo, vos hacía un poco menos que Ángela y te coroné con gloria y majestad. Vos te la en dominio arriba e obra nanti momana. Vos apone turco día, tur carne y vaca y tambe, e bestia nandi mondi, e para nandi shelu, e piscana di la man, y tur lo que te pasa, den e berea nandi la man. Oh Señor, no Señor, que majestuoso buen nombre está, viva el entero mundo. Amén. Amén. Amém. Aqui nós estamos mira, como nós descrevi é Deus e gente de salmo não aqui. Que com esse salmo não aqui está revelado tocante o caráter de Deus. Nós lemos meia hora que está mostrando nós den é parte não aqui. Mas que com esse salmo não aqui está revelar over die tocante o caráter de Deus. Algo importante que nos está saliendo, mira, na principio de Salmo, que dice, lente es corona de Dios su creación. Que menos mira que importante nos está para Dios. Cuánto Dios te manos, anto ese está llena nos corazón por el cielo para por recibir tu bendición que Dios te manos. Amém. Amém. Algum ainda mais quer avisar algo? Amém. Na esperança, verdade. Het bisa, dus nós também nesse salmo aqui dus com importante a criação tá para Deus maneira a irmã bisa ori, dus nós tá é corona de sua criação. Se nós pensar, bijvoorbeeld, ora nós bewak na nós yunan, nós yunan para nós também nós yunan tá assina, toch? Para sobra turcos, nós, como é que nós não podemos ser nada que tá malo. E mesmo coisa também, que nós, turbialo tá de uma preocupação se também algo robesco não, ando nós imaginar nós que Deus está reina em toda a wereld. Nós podemos imaginar nós que ora Jesus estava mira com estava papo com seu povo a ninguém, nós podemos imaginar nossa tristeza para sobra estava é um único que está por a salva, não? Então tem hora vou pensar é coisa assim, não? Bota sentir uma tristeza, pero ahora bota eu vai que como mês ao tá sendo botando, está repetindo a história aí. Sim. Hermana Sata, me digo da bonita, del versículo 3, camino dice, ora mi contemplar lo cielo nan, e obra de bodega nan, y luna estrella nan, a restablecer, ta kiko ende ta kubo ta kota ribache, y ayude ende kubo hasi caso de que me cose, ora vole ser bota bisa, wow, é coisa que tá grave, pessoal, apesar que Deus cria coisas, não tem nada mais valor que Deus quanto é ser humano. Quanto ser humano. Amém. Amém. Uhum. Sim. Amém. Então, se nós fazemos solamente dor de todo dia de novo, morrer para amigo, tá? Hope fuerte que tá nosso mês inimigo. Fazer parte de é parte de kijk. Er is een pida, dus de bisa, estrechamente unido, de hecho inseparavelmente unido al Señor como creador, tin Señor como soberano, como gobernante. Después mira de dice Salmo 96:10, esta bisa, bisa mij de nación, Señor da reina,
De verdad, mundo está firmemente establecido y ele no guarda mofi. Ele juzga el pueblo con rectitud. Pues nos lo queda mira. Den el Salmo 97. Salmo 97 nós não vai ler completamente se tu largo. Pero esta bisa, estão com a ler caba se você eles, que está caracteriza o reinado de Senhor. Então, ler essa aqui foi em Salmo 92, 97, 2 e 10. Esta bisa, nube na escuridão profunda da ronda, justiça e juízo te fundeste de seu trono. Vos que te estima, Senhor, odia a maldade. Eta preserva a alma de su santo nan, eta libra nan for de man de malvado. Dus quanto é território de su reinado? Romana sa, quanto é território de Deus su reinado? Não vende? Amara de nós. Mas? A pergunta tá que qual tá é território de seu reinado, desse senhor seu reinado? Qual é o território de senhor seu reinado? O senhor suizo a justiça também? Pero é território, dus, é caminho que está reina. Mas a vista do Senhor está estabelecer sua monarca de inteiro mundo. Mas a nossa câmera é orada de kijk, inimigo tá querendo que tu gosta de dizer, pero tá quem atrai o mundo. E tá claim algo que não tá dizer. Daarom, dus tá pensei, ora, que o momento chega, que o vídeo final, tá Deus tá assim que o mundo maneira tá assim com ele, então, está estabelecido de novo. Que Deus está é que a palavra tá é da reina, Deus está queda com o reinamento é, todo o mundo tá de Deus. Agora vou entender, esta pessoa odia a maldade, se você estima Senhor. De com nosso amor para Deus, mister pone nos odia a maldade. Maldade lo drenta gelo? No. A sobra. Awa Kiko, Romana Kiko significa odia a maldade. Sim. Awa me vai um tique mais. Het is muito makkelijk. Odia maldade. Kiko te kai allemaal bouw die odia maldade. Sim, pero me que tende enorme de coisas não que tá caindo só timbia nós tá assim certo coisa não então nós não tá realizando timbia que nós tá sendo maldade se nós tá tendo dor é quebramento de lei de Deus seguro então me que tende den Kiko. Ok, lá me diz aqui. Se nós temos que temer Deus, tá? Ok.
Kiko awo ta kaibo di teme Dios. Sim. Ah, well, ok. Sim, também. Agora, ora boressa den, porque ora aqui pero den, está por verbo não, tu sabe to? Teme Deus, e nota, cara bom, nota simplesmente respeito para Deus, mas vai for deeper, pero é tu sabe, primeiro lugar tu sabe, odia a maldade. Então, den odia a maldade aí, é tu vai especificar, você também sabe, quebra com orgulho. É tu sabe, ora que nós trata nós romanos, mas também tá caindo de quebramento de lei. Para sobra, yes, para sobra, teme a Deus, significa que ora que me tenho que tratar meu irmão, também me tenho que tratar ele de maneira que Deus me está ciele. Para sobra, nós tá comum a ver mainta que Deus está reina, ela traz nos tur, que me andi, me não por odia meu irmão, me não por trata meu irmão malo, me não por quer sendo né comendo hora que tem hamburger, passou, tá com Deus me tá ciele. Ando tá pensei me tá bisa, lá nós que breed genoeg, para ora que nós tá basicamente de nosso coração, para nós vak bom de nosso coração, então vak na onda nós tá para ora aí com o Senhor. Senhor, talvez. Quanto tempo tem? Quanto tempo tem? Já que tempo? Senhor, talvez. Como diz Senhor, está acima do Senhor, mas está, no Senhor está reto. Agora nós estamos mirando com a jamais está dizendo, no Senhor, mas talvez. Desde a palavra, Senhor está reina, está em turcos. Mas o mesta é que também que também serve para nós vez. Nós me está contente, tá? Para sobre a corda que nós temos que vai ser vez do mundo para a ordem se nós poderemos deixar o Senhor não. Sim. Sim. Amém. Então, lá nós agora o texto é, nós no lupi dele, provérbio não 13, por isso? 8:13. Então, como, agora nós lemos Salmo 75, nós passamos de algum de não, pero também de com o bromamento de malvado está em vano. De com o bromamento de malvado está em vano. Agora, quem é que mente com malvado, Romana? Tá quem é o Papa DJ? Yes. Sim, ando agora aí, Romano tá aí que tá papel com nós também. Ok. Com nós, de com, yes. Sim. Sim, tá verdade. Eu pensei de com o bromamento de malvado tá em vano não tô. De com. Bota aí de Salmo 75. Eigenlijk agora vou ler esse Salmo. Bota bem, aí dele bota saca for. O Salmo tá bastante largo.
tá solamente se tá 10 minutos só meeting, dus não vai de com é bromamento de é malbarata em vano. É bromamento. Amém. Amém. Passou nós por. Kijk, nós não por broma com nada. Passou. Nós a comissa sali bisa den elas. Tá Senhor tá reina. Tá Senhor so. Eigenlijk por assim turgos ela traz inteiro mundo aqui. Dus eigenlijk tudo que com nós assim nós tá imita. Se nós tra caso, nós foi broma bisa, oh, mas trai qualquer net, of mas e qualquer. Para sobra, é assim, bino tá passa, ela suple vai com ele. Pero nós também mira com isso, estabelecer o mundo aqui, então bisa mais estabelecer ele para não morrer. Então mira, admira para mim que a Argenis? Ah, sim. Sim. Uhum. Amém. Amém. Senhor está declarando. Amém. Olha, Senhor está agradecendo. Admira qual terra você está? Sim. Admira, você terra sumbia mais para Caroline, entende? Anda se irmã que lê sem ter Jeremias mesmo. Ok. Agora aqui nós agora aqui que nós não por broma com nada. Broma solamente com Deus, Senhor Jesus. Então, even kijken. 26 não tem mais tijd mais. Senhor, não, Senhor sempre consciente disso, pacto. Então, quando é pacto com o Senhor, será conosco? Nós está consciente disso? Nós está com nossa corda? Ele põe isso lá dentro do nosso coração. Nós obedecemos a vida eterna. Amém. Então, o pacto é promove? É imovível. Pero que coisa passa? Que coisa passa hoje? Amém. Sim. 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 Abo mês as corre. Que men uiteindelijk, ora ku lokwaku eta bin ribacheta, ku kiko ku passa nos no pobisa ku ta Deus falta. Aku ta sata, oh, ba me não pida bom, passa nos. Si, nos ta bisa, na ta te diabo laga me se kose. Nos ta se maneira Adam ku Eva, na ta slang. Oh, no, tá me caçar. Cubado nami. Pero
Sí, sí. Pero, mi romano estima, mi not el les die mes, want me kan les ding erat aqui, pero met bij rond af, en to lo qua mi quero manan queda cuneta, corda bom, cuta senhor da reina, nós não tem nada para broma com ele, lá nós vira assim chiquito, mané ana bisa wore, mané santo, Deus a criado nós fijinanan, Deus é nosso criador, eta estima nós, eta turbia, leta recto, Deus sabe que nada que vai com nós robes, que nota Deus que vai com nós assim, pois ela bisa nós, ela maneira bisa Israel, ela bisa, ta bisa nós ave também. Me te apresentamos vida e morto, pero escolhe para vida, escolhe para obediência. Então, me sabe que não está roupa makkelijk door ora, pero nós temos que lá nos pedir Deus de nos força para cada vez de novo nos morrer de eigen ik que nós temos aqui. Porque é nosso inimigo de mais grande. Que ainda com a paz do Senhor humana. Então, me vai ser com palavra de oração. O Heere Vader, dank u wel, Heere Vader, dat wij hier samen konden zijn, Heere Vader. U heeft ons allemaal hier samengebracht vandaag, Heere, omdat wij van onszelf niet hier zouden zijn. Heere Vader, dank u wel voor de les dat u ons heeft gegeven, Heere Vader. Dank u wel dat u zo'n liefdevolle Vader bent, o Heere Vader. En vergeef ons, Heere, wanneer wij denken dat we kunnen opscheppen met dingen dat wij niet eens goed kunnen, Heere Vader. Maar dank u wel voor uw genade, voor uw liefde en uw geduld met ons. Heere Vader, blijf met ons, blijf met deze hele dienst verder, o Heere. Dat bid ik en vraag ik, o Heere Vader, samen met vergiffenis van onze zonden, vraag ik dit allemaal in de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Dank je, hermana. Bom dia, hermana. Feliz sabat alsnog um dia mais. Pesnang kumino kuminda. Dios bendicionamos nang. We nós estamos seguindo que eu um parte com nossa começar com esse semana passada, qual tá consagração, missão para consagração. Que me andi romana que estava até esse semana passada por atendê-le. Então me tá diz recapitular. 5 partes não que nós trata para nós renta de parte, pero nós estamos reza promê. Danke, irmã Cherry. Nossa barreza, Tata Santo, Tata de amor, humildemente, nós sabemos delante do trono, para agradecido, para tudo romana que tem de boca ave. Danke, Senhor. Tata, danke por manchanin também com a Três Celeste. E, Senhor, nós temos de guia do Espírito Santo, para assim, Senhor, e por abrir nos mente, para nos pôr compreendimento e também conhecimento de boa palavra. E não para querer não só, pero, Senhor, para nos pôr tudo o que nos tinha em prática. Tata Santo, guia e parte aqui, grandemente maneira bo sopor, danke para boa presença e danke para bo amor e boa fieldade. Da nos petição de amor, de nome amoroso de nosso Rei Salvador, Cristo Jesus, amém, amém. Danke, Senhor. Ok, semana passada, nós trata para bamback no altar. Que me disse, nós saco nos vida de oração. A bira frio, para nos bamback na altar simbolicamente para nós ter de nos cas, para nós poder meinte à tarde cerca Senhor. E por minha parte, avisa semana passada, onda botar, que men Deus apunta Adam com Eva, onda nanta, e a ver também, Deus que apunta nós, onda nós está. Que men de esse tanificar, que nós temos bambek no altar e reza para coração reconectar bem com Deus. E 2 pontos que nós trata também, semana passada, consagração e comemoração. Que men para nós consagrar nos mês e comemorar tudo o que Deus faz e está sendo de nos vida. E parte 3 está bisa mehinta e a tarde. Lá nos bambek na altar. Que men sa que tu vira ritmo de nos vida. Amém? Com mehinta e também noite, nós vamos começar a acabar com Deus, romana. E se você por essa mais bia dentro dia da bom, para o senhor botar criar uma relação mais íntima com o Senhor.
E parte número 4 avisa lo que está 13 Dios back cerca nos. E nós me sa coro que nos bareza, nos not por ba Dios bin com Dios abau, pero nos está alza, nos alma na Dios para sina busca Dios su cara, su poder, su ayudança. Que mendi eta bisa para nos bam back lo que está 13 Dios back cerca nos. E parte 5 tabisa Jesus é madrugador que mendi aqui nanos por acorda que Jesus alanta madrugada entre pão ela busca cara de Deus ela busca cara de Deus para cine para preparar su mês para tudo que cuta bata bem riba de dia e para a força para vencer tudo que não com o inimigo que 13 e também para Deus por mostrar e plano que Deus está tem para com sua vida e dia aí. Amen? Então, você está conta para nós também, ave. Ok, agora nós estamos de parte 6. É guerreiro de oração noturno. E é só de, que é dia na que ela sube, vai riba zero para oração, e ela passa inteira noite de oração a Deus. Lucas, capítulo 6, 2. Que me ande esse, nos por arranha, de Lucas, capítulo 6, 2. E ave que compartilhar exemplo para nós ave. Jesus estava a conhecer dor de a passa a noite na gente de oração. E a noite promete que ela escolhe equipo de 12 discípulos com diálogo aí o evangelho inteiro mundo. Abo porta inclinar para que da lantar inteira noite também se botar tabatim inteiro mundo para salvar com a ajudança de 12 pescador não qualificar. É responsabilidade para roupa e pisar. E assim aqui, tá a maneira que Ellen G. White descreve Jesus é guerreiro de oração noturno. Nós temos que compreender o risco não. Mientras que algum cristiano está começando a dia com Deus, para motivo de parte de temor de lo que está esperando, maneira não sai fora de casa, roupa e viaja, não acaba de sua presença. Ganhando lo que na mester para passar o dia aí. Apenas nanta toma momento para agradecer Deus para sua provisão e proteção riba na vida nan. Que me aqui na nós também é importante, o pibia, nós sali trabalho, nós lantalat, sali pura para baitranto, nós não dedicar nosso tempo na Deus. Então, assim, não houve tanto programa, pero que bota mira é necessidade para relação para abo com Deus, escolhe é minha parte. Para abo para ter relação com Deus, busca sua cara, para assim, né, vou passar momento não duche com o Senhor. Aqui na eta sigue bisa, lagami waxi, eta sigue bisa cansar. Cansado e dia nanta cai riba e cama sem pensar para buscar o poder de Deus para enfrentar a prova nang de manhã. E pouco viaja, nanta chama Deus danke. Então é importante para nós chamar Deus danke dentro turcos. Para turcos, me tá correndo viama vai algo de senhora de Bárbara O'Neill. Ante tá comentar que ela quebra sumang, ante tá bisa ela chama Deus danke hasta man que la quebra. Que mendi nos mestre está agradecido para turcos. Jesus estava a compreender a realidade espiritual de risco grande que estava diante de je, que mestre enfrentar cada dia. Estava a roupa consciente de peligro espiritual que os discípulos mestre enfrentar, incluso ora não, nem sequer não estava a ter ideia. Que nós não temos ideia de que Satanás está tramando, meu irmão. Também pensei, nós vai buscar ajudança com Deus. Lucas, capítulo 22, versículo 32, também nos poleza. Ave e turdia, não laga nos perde a oportunidade para terminar nos dias com nosso coração elevando a Deus em oração e alabança. Laga nos resta fervientemente para outro, para Deus por tenernos fiel, mientras nos está acercando el de dos regreso de nuestro Señor Cristo Jesús. Pues, láganos papia constantemente con Dios. Punto número 7. Una iglesia de adoración. ¿Quién es la iglesia? ¿Qué va aquí, mi hermana? No, nuestra iglesia del Señor. Que me hace significar que nos meter de una vida de oración. Paso esse pone que nós vira igreja na riba pia que adorar nos Criador.
Esta bisa den Salmo 95:6. Nos necesidade de mais urgente, mi rumanang. Tabisa, laga nos van adorar e beugte na suela. Laga nos cinca dia delante, Senhor, é um que atraha nos. Que mendi, bota mira que importante tá, para assim nós po van adorar e beugte na suela. Cinca dia delante, Senhor, é um que atraha nos. Ellen G. White tabisa nos, nada nota mais importante ou necessário den é obra que é resultado não prático qual ta produzir é comunhão com Deus. Nós podemos ser testemunho para a igreja, tomo 6, página 54. Den outro cita é tabisa nos, com o patriarca na antiguidade, es não que ta professar de estima Deus, mas ter escolhe altar na Senhor, unda kunambay. Que men kung may bay vakansi, min pobisa ano, paso mi di vakansi, mi di disfrutar, Senhor, guardami. Ako kami tay landa, mi tay come, mi tapasa dusyo kami família. No. Nos tinko bay ko nos Bible, e Espírito Santo me este acompanhar nos. Moisés avisa, se bo presença no bay ko mi Senhor, mi nota dal no stop. Ante se no stop, me se cora, se presença de Deus, no tabay, vacância conosco, também nos queda casa adorar a Deus, conosco vai vacância, então perde parte de mais precioso de nossa vida, conosco tem para ter uma comunhão com o nosso Criador. Mas teta nos roceia, nós temos que mirar assim aqui, que é roceia como está lá, tá que é nome, Senhor. Se me nota dentro sua presença, é roceia e não porta um roceia que está salvar-me, que está proteger-me. Nós temos que pôr isso de nossa mente. Onde que nós mais é roceia que nós está lá, suou não tawak nós constantemente. Então, me vira tá treino mês, me nota perfeito, romana, me não chega ainda. Deus tem que cambiar meu opi. Pero ultimamente, me comecei a treinar mês, de minha mente, Espírito Santo tawak me. Turcos que me hace tawak-me. Que com meu papai está assim, então sei apone que o Senhor está ponendo temor de meu coração, que me aceita algo, me mesa escolhe para me pôr assim conscientemente, para suportar delante me casa formar de maneira, pero portar me também só me tá pensa, me tá se algo malo, não. Ana, Senhor está comigo, está wak me, que bota papai, ah? Que me tá vai tratar me na casa não, me tem cliente que tem 100 bentar papel não de 100 bentar full abau. Pero me tapiki tura segi ponenan dembaki. Di compa so Senhor tawami. Minda gana opi, pero Senhor tawakmi. Eta prove para mim. Que me existe parte que nós propõe de nos vida para estar consciente que nós hace palavra com nos papia Senhor tá mirami. Então tu costa waros que vida e buki vida. Ah, agora que tem 3 buki. Amém? Eta bisa e tata nang e mama na mester elevar nang coração nang continuamente na Deus para suplicar humildemente para nang mes e também para nang yunang. Ku e tata me seta maneira é sacerdote de e família. E mester pone e sacrifício de mente e tarde riba e altar de Deus. Mientras que e casai mucha nanta único ne de oração e alabança. Jesus está sentia complacer para viver de um lugar assim na. Que me casco de oração que presença de Deus tem e den Jesus que tá. Duche que você com Jesus que está dentro da casa. Não tem nada mais duche para servir Senhor. A restauração de culto personal e familiar entre adventistas nante 7 dias, tá quizás é necessidade mais urgente de nos tempo awe. Pero não está fácil, rumanan. Awe nos está enfrentar o reto de tecnologia que está toma cada dia mais de nos tempo e que está cambia nos mente nan. Nos adicção na meio de comunicação, telefone, hello, hola, Ana botei sim. Adicção de meio de telefone. O pibe a verdade, me tá mira coisa de Deus, na me queda scroll riba je. Pero que é porque Bible. Ah, mas interessa em place de coi Deus, pero Deus também que pape como vi sua palavra. Então aqui na eta bisa, ku essa que tá toma cada dia mais de nos tempo e tá cambia nos mente nan. Wow. Nos adicção na meio de comunicação, especialmente em rede social, alaga nos queda sem paciência. Quem está reparar é coi, passou ribe nervio na de cabeça. Que mende bota vira sem paciência com nervio solitário, com stress, deprimido, hasta com insônia, passou bom não pode dormir. Ah?
Eta bisa também e hasta infeliz que posição que nós temos de nos vida. Passou uma mire muito mulher, né? Chion, cabelo largo, bonito, tem auto, carro, kiko. Então, vou te frustra, passou bom poder com aí. Que me eta bloqueia a mente. Em cambio, a palavra de Deus está sendo livre. Então, está mostrando que humildemente vou por viva e queda conforme contento com tudo o que é a decidir para donar, nem medir, nem primir, sacudir, que está baixa over. Amém? E também se que não é culto da calma nos mente, tem que duche aqui. É culto de ler a Bíblia, culto de estar com Deus, da calma nos mente. Eta nagami mira eta disminuir a soledade, eta reduzir estresse e aumentar a paz, eta satisfazer nos necessidades emocional e eta sim nós para estar contento. E altar porta é antídoto, esta é vacina para nos mente não cansar e nos coração não intranquilo. Para mira que poder a palavra de Deus tem. Amém? Que me laga nos pede Deus ave para derramamento especial de seu Espírito Santo. Então, se nós também lemos a oração P. Derramamento do Espírito Santo, riba nos experiência de adoração com ele. Agora, mais que nunca, nos mestre de preciosa bendição de ter uma comunhão com Deus. Quem pensa é parte que é importante de nossa vida. Que nós mestre ter uma comunhão mais íntima com Deus. Que não laga nos viva para trás, pero para nós por ter intimidade verdadeira, para nós por ter poder para a oração, para sanação para tomar lugar, liberação. Milagre não. Nota nós, pero nós é baso que Deus também usa. Revelação, parte 8, tá bisa? Nós temos 2 partes, 3 partes mais para nos acabar de ali. Adoração e mensagem de 3 ângulos. Quem sabe a mensagem de 3 ângulos? Onde está parado em Bíblia? Tiro manco sa, onde está? Onde nós põe a mensagem de 3 ângulos? Amém. Versículo? Teco. Diz 2 ou diz 3, não? Diz 3. Diz 2, sim. Ok, eta bisa, aqui não. Revelação, diz 4, 7. E ela bisa na voz alto, teme Deus e done glória para sobre hora de juízo a llega. E adorar es que atrás cielo e terra e la mão e fuente de água. Que mendi é vida devocional e é mensagem de fim de tempo nós temos de Revelação 4. Claro que entende a Bíblia, pero aqui nós está mire. É mensagem de 3 ângulos, não? É mensagem de 3 ângulos, não? Pero miro manan, se é de 2 para uma mensagem não estava poderoso, Ellen G. White tabisa algo bastante surpreendente enquanto é mensagem de 3º ângulo. Ellen G. White escreve em sua carta 209 é poder de proclamação de mensagem de promessa e o 2º ângulo está concentrado em um de 3. Para que cor? Para motivo que a mensagem de 3º ângulo está capta o evangelho eterno de promessa mensagem e sua chamada na adoração. Está abarcada em chamamento de 2º ângulo para separar fora de adoração falso. Pero a proclamação de 3ª mensagem faz uma diferença fora de 2 promessas, que lança uma temível advertência. Esta vez aqui na Revelação 4, 9 a 10. E outro ângulo é de 3 a seguir bisando na voz alto. Se gente adorar a bestia e sua imagem e receber marca na sua frente ou na sua mão, e também o bebe de vinha de fúria de Deus, que está word baixar puro de comte de sua rábia, e ele word tormentar com candela e suave, de presença de ângulo santo e de presença de lamche. A mensagem está revelar é adorador de bestia, é marcada inteira e é adorador de Deus sellada em cielo. Que mendi ele não está adorar a bestia, não está word marcado para a terra. Pero é adorador de Deus está word sellado
de gelo. Que me não conosco não solamente está escrito de book de igreja, pero de book de vida também nos nomes está escrito. Aqui está bisa, Revelação 4:2. Até aqui é perseverança, não me que sa, 4:12 tá? Até aqui é perseverança de santo não que guarda mandamento não de Deus e não fé de Jesus. De mensagem de Helena White, que está señala además, a verdade presente. Essa aqui é verdade presente. O mensagem mestre sale na luz com grande claridade e poder. E no mestre word manchapa teoria na e falsidade humano. Den carta 20, 19:00. Ora nós também parece awe, laga nos pede Deus para o poder na para oportuna poder na nos adoração para nós por proclamar com força para sua mensagem de tempo de fim para um mundo que está perecer. Romana, no momento na aqui, nós estamos papi com Deus. Minuto na acaba, Chati? Hermana Chati, sim. Que tem duas partes mais, pero já me não pouco é outra parte tá, laga nos volve, não. Sim, não laga nos perde nos cabeça. Então, é parte desta visa a mim lo vai, que me para 2 pontos importantes, pero me tava outro dia com minha oportunidade, lo me trece 2 pontos não aqui importante. Me quero pontra com uma arquenis por essa oração, riba e petição que nós pedi, agora e tá para nós por sim, para nós por para nós por pedir Deus ave para derramamento especial de seu Espírito Santo riba nos experiência de adoração com ele. Que me agora mais que nunca nos mestre de preciosa bendição de ter uma comunhão com Deus, meu irmão. Nós também reza, se você deseja para encarar o dia, lanta para ou você quer cinta, pero laga nos pota reverente na lo que Deus também dona nos ave. Você não está claro para receber o bautismo do Espírito Santo, meu irmão? Amém, sim. Me quer para Deus bautizar-me, que poder do Espírito Santo, para mim não queira mais coisas mais. Amém? Laga nos reza. Tata Santo, Tata de amor, tabe me inta bo palavra papi conosco, via mais tata. E que botasse uma chamada na nosso Senhor para altar guardo reconstruir back de nos vida tata. Senhor, bota disposto e bota clapa derramar o Espírito Santo com poder. Bota clapa bo derramar bo bendição arriba nós, Senhor, pero bo que para nós guardo preparar para receber essa quinan tata. Senhor, assim nós consciente de ecostan com nós, não está consciente de que e de erro que nós está cometendo, Senhor, quarta vira barreira que nós não podemos receber bo bendição plenamente de maneira bo que derramar essa aqui. Tata de amor, ajuda-nos a compreender que nós temos mistério e poder do Espírito Santo, para sombratete a gente divino que ande por guia nós, dentro e constante que nós temos quase riba cara de terra aqui, para assim avançar a venida de Cristo Jesus. E nós te pedimos, Senhor, conforme a promessa, para a tata, para poder amar o Espírito Santo riba nós, cada um, para nós portar homem e mulher com poder, Senhor, não nominal só, ou que professar só, pero que em verdade, Senhor, de nos vida não, nós por testificar que a bota obrando com o poder de nos vida não, tata. Danke para a presença, danke para ecostan aqui, tata. Ajuda-nos, oh Deus, de cumprir com o que nós escuta awe, segundo que nós está chegando a fim. Danke para ecostan aqui, cada conosco para o resto de serviço aqui. Bendicionar a Ana de uma maneira especial também com a 13 parte que tata e bendicionar nos corações com a receber essa aqui para tu receber que guardo cair de monteira de nos corações de uma fruta para a vida eterna. Também oração em nome de Cristo Jesus. Amém. Romana,
passa rapidamente para o anúncio. Na nota hopi a maneira tursimang, nós quer invitar o Mana para participar junto conosco na programa de oração que nós temos todo dia meia 6 horas. Todo dia meia 6 horas nós temos oração. Nós está invitar o Mana para participar junto conosco. À la vez também nós quer invitar o Mana para participar junto conosco de programa especial que nós temos todos os webs à noite. No Ebor, nós temos programa de oração e testemunho. Romanda que da invitar para participar e não também junto conosco. Todos os programas na aqui tá bordo Recife e Zoom. Se Romana deseja elenco, Romana por tu mesa com a minha persona, brother Argenis of brother Steven, assina com Romana tour para participar junto conosco. O seguinte anúncio tá com Romana sa Turluna, Igreja de Refúgio tem tema que nós da hou nos mês bezig. Brother, por cambiar. Alsjeblieft? Oké. Mi non sta contract nee eigenlijk. Só arriba? Sim. Oké. Oké, essa aqui é um robês eigenlijk. Passou é 10 dias de oração a passa acaba, pero nós está continuar. Essa aqui é tema que nós temos tur luna. Nos tema de luna aqui tá consagração para emissão. Maneira nós estudar no quartal passado, nós estuda over de grande missão que nós turtim. E luna aqui nós vai elaborar um tiki. Consagração na emissão. Essa aqui também passa acaba, Romana outro semana, nossa parte busca para para gente não que deve de barrio, maneira nós assim tur luna. Pensei nós quer chama Romana tur danki, para treze e busca para of Romana que tá pone essa aqui via e conta de refúgio, nós que chama Romana tur danki para cooperar com nós com essa aqui. Essa aqui tá em número de rekening, se Romana quer participar ainda, por pone esse riba e rekening. E outro plato estava tá é sundi e busca para não Romana por 13 durante a inteira luna. Esse aqui é programa que nós vai ter na luna de março. Noviazgo, matrimônio, divórcio, reconciliação. O programa aqui é preparação está em full swing. Romana tudo que é invitar para participar junto conosco. Durante a inteira luna, vai passar maneira que nós vai em casamento. Pero nós vai presenciar e bonito programa aqui que vai preparar. Especialmente do de nosso irmão Argenis e nosso irmão Steven, também está preparando o programa aqui. À la vez, como começo para o programa, nosso irmão tem programa toda a noite também, à tarde, 6 horas, of the setor, nós também está lendo book, assim que vai over de relação aqui, assim que nós vai preparando para nós vai dentro de um grande programa aqui que vai ter março. Romana que é invitado também para participar nesse. Essa aqui é uma invitação especial que nós temos para o Romana Tour para presenciar esse serviço junto conosco. Essa aqui é anúncio na Romana. Nesse momento aqui, nós que invitar o Romana Tour, lá nós temos reverência, mas nós sabemos turbia, lá nós mantemos uma oração de nosso coração, mientras que nós estamos preparando para nós para o culto divino. Nós estamos pedindo praise team, que por passar adiante, assim que nós vamos cantar 2 canticas e nós vamos dentro do culto divino. Que bom Deus por bendicionar-nos grandemente. Ok, Romana, para começar com o nosso culto divino, nós vamos cantar a cantiga número 422 do nosso seminário. Cantiga 422, 422. Bantur, costima Deus, banlaga nos canta. Bantur, costima Deus, banlaga nos canta. Lagano
nos vos laga, nos tur alza, nos vos yetro, no rondona, yetro, no rondona. Nos turta marchando, si pasión nos está marcha, pasión nos turta marchando, gran ciudad y nos Dios. Laat ons landen para. Es un cuno canta, no conocenos Dios. Mayu jetata celestial, Mayu jetata celestial, mester. Alza su voz, mester, alza su voz. Nos turta marchando, si pasión nos da marcha, pasión nos turta marchando, gran ciudad y nos Dios. Es un canta, no conocenos Dios. Mayu jetata celestial, Mayu jetata celestial, mister. Alza su voz, mister, alza su voz. Nos turta marchando, si pasión nos da marcha, pasión nos turta marchando, gran ciudad y nos Dios. Ser una diaya, tinho picos nambong, promecunos por llega ya, promecunos por llega ya, oeka, ya nang pisa, oeka, ya nang pisa. Nos turta marchando, si pasión nos da marcha, pasión nos turta marchando, gran ciudad y nos Dios. La gana nos canta más y seca lágrima. Nos está acercando a vos, nos está acercando a vos, nos casnete, ramas mío, nete, ramas mío. Nos turta marchando, si pasión nos da marcha, pasión nos turta marchando, gran ciudad y nos Dios. Amén. Amém. Nós lo continua e nós lo canta cantica número 516 de nosso seminário. 516. Sempre Jesus está guiando. Sempre Jesus está guiando, que com mais me por pedir, con mi por duda su cuido, nunca le abandona a mí. Paz celeste y consuelo, nos está añado y fe, y mi saco que pasa a mí, Jesús obra turcos bon, y mi saco que pasa a mí, Jesús obra turcos bon. Sempre Jesus está guiando, alegra mi pasonan,
Su gracia está dunami, alimenta mi cupa. Mas que mi paso por falla y mi alma por ti sed. Folgerò camita mira, un gran fuente di gozo. Folgerò camita mira, un gran fuente di gozo. Sempre sta guiami, oh che grandità suo amor, paz perfecto e la primiti, degne casce redentor. Ora mi lanta foi morto, pa un vida immortal. Lo mi canta de edad nan, Jesús ta guía mi fiel. Lo mi canta de edad nan, Jesús ta guía mi fiel. Amen. Lo me canta de edad nan, Jesus ta guia mi fiel. Bonita palavra não, é verdade? Romana, nós também aborda em momento de oração. Nós também pedimos nosso irmão Steven, que guia nós de oração, prometo esse. Nós também canta cantica 262 de nosso seminário. 262. E depois nós também em oração com nosso irmão Steven. Tem doce espírito aqui não. Espírito aqui e me sacuda Espírito de Senhor. Sou ti em cada cercano. Santo Espírito, fiel celestial, queda aquí y llena-nos com amor. Novo ti pa medio divo. Teresa, nos cabeças nantada de amor, a ver merdia, Senhor, bo pueblo taquinambo dilante, Senhor, mas no saco bo presença taquinam. O palavra do Senhor nos camina 2 ou 3 reuni dembo number e não lobota. Senhor Tata Santo nos está aproveitar o momento aqui que nós temos presença para pedir o llena nos com o Espírito Santo, o Espírito de verdade. E danke Senhor pe promessa que o bisa que o não te laga nos maneira huérfano, sino que manda Espírito Santo é consolador para consolar-nos coração ave, preparando-nos, Senhor, a vo pronto venida, Senhor. Se ti rumanan ave, que te sinta com qualquer coisa de amor, com qualquer desejo, necessidade, Senhor, a você, vos conhecer, não vos na situação, pero nos interceder, Senhor, para cada um, tata, ou por ajuda, maneira boa palavra de bisa, acercando o trono de graça com confiança,
para ajuda em tempo de necessidade. Senhor, ave nós tem necessidade do Espírito Santo e para nós exclama na voz Deus, para poder amar e sacrificar nós e assim nós para a vida, preparar-nos para a vida último de Espírito Santo. Danke Deus, Tata, nos agradecemos pelo privilégio que nós temos de dentro de uma presença com confiança. Nos agradecemos, Tata, em nome de Jesus. Amém. Bueno, mi hermana, feliz e dulce sábado. Welcome to conosco. Quando de nós está contento, amém, tá? Sim? Nós está contento de verdade. Aunque eu vou ter carga, vou passar de tribulação, vou passar de encos, sentar com uma lesa, com um tipo de coisa, mas nós temos razão para estar contento. Mas nós temos vida. Amém? Hope não alanta, we. Pero a nós sim pode contar entre Bíblia. Amém? Me quer ler um texto curumana. Abre a Bíblia comigo rapidamente dentro do book de Salmo. Salmo 95. Nós também miramos a razão que nós me sentimos de estar contento e não é isso, mas é a razão que nós me está adorando Deus de espírito e de verdade. Sim? Salmo 95, me está lendo versículo 1 até 7, está dizendo assim aqui. Laga nós van canta com gozo na Senhor, laga nós grita de alegria na barranca de nossa salvação, laga nós bem sua presença com agradecimento, laga nós grita de alegria na je com salmo de com. Versículo 3, para sombra, Senhor tá Deus Kiko, grande, e que tipo de rei está? Rei grande arriba de tu Deus não. Den kende suman e kiko profundidade nan di terra ta e cabeça nan di esero nan tambe ta di ken di je la manta di je di kon pa sombra ta eta e sun ku atrae sumanan a forma terra seco kiko ta nos responde versículo 6 ta bisa wor como que Deus atra nos e atra turcos nos tinku barra é de bisa laga nós van adorar e buig na suela laga nós hincar o dia dilante quem Senhor é sunku a tra nós pa sombra eta nós Deus e nós te pueblo ku eta pastoria e carnenan de sumang meu irmão estimado. Que gozo que nós temos bom Deus e que nós recordar a ver o santo sábado que eta nos criador, eta nos provedor e eta é um que está cuida cada dia de nossa vida. Amém? Meu irmão estimado, de forma que me queira dizer humana welcome sinto você na casa. Nós estamos sumamente contentos de mirar humana junto com nós a trove na igreja de refúgio. No momento na que nós também passa para a parte de diezmo e ofrenda, nós queremos diácono que por a recoger ofrenda para nós nosso irmão sotei nosso brother também sim. Nós vai cantar a cantica Tamás bendicionar para Duna com recebi. Amém. Laga nos cante cantica aqui junto. Tamás bendicionar para Duna com recebi. Nosso irmão Steven da proyecte para nós. Sim? Bendicionar
paduna kurisibi. Recebo ofrenda de amor, a sombra gran fieldad, a vinta guardo demostrar, dor dibo diezmo, ofrenda, do natur com amor, na voz Senhor. Mas bendición na paduna, curisibi. Recebo ofrenda de amor, a sombra gran fieldad, a vinta guardo demostrar, do dibo diezmo, ofrenda, do natur com amor, na voz Senhor. Laga-nos posicionar-nos mesmo de uma forma cómoda para nós por bem uma palavra de oração. Se você desejar de rodear conosco, laga-nos rodear para nós por essa. Nossa Teresa, Tata Santo, Tata de amor, Senhor, com gratitude em nosso coração, nos está cercado ao trono de graça um dia mais. Danke, Tata de amor, que nós temos privilégio de ter vida, Tata, e também de desfrutar de toda a bendição que você põe na clapa nós por receber de boa. Danke, Tata de amor, pela ofrenda que o aguardo recoger. Nós te pedimos para a bendição por te receber aqui, mão de cada que te traga aqui, Senhor, e permitir que essa aqui por guardo usar para den causa de evangelho que essa aqui por guardo expandir na cada rincão do mundo aqui e assim apressurar a venida de nosso Senhor e nosso grande Rei Cristo Jesus. Senhor, para nós por baicas pronto, Tata. Senhor, bendicionar essa aqui, bendicionar e estão com a duna. E estão com outro motivo, não estava tendo suficiente para duna, Senhor, nós te pedimos para a bendição, tá ribanan também. Para o seguinte dia, Senhor, não poduna com um coração agradecido. Danke, Senhor, para a bendição que você duna nós, e o que você proveer para nós. E nós estamos agradecidos nessa aqui, e nós te pedimos, oh Deus, para o Espírito Santo para tomar full control. A hora que a palavra também guardo abrir. Com essa aqui também guardo 13 para nós, irmão Ross. Caminho do Senhor vai inspirar com mensagem ave. Nós te pedimos para nosso coração guardo abrir. De tal maneira, Senhor, que essa semia de boa palavra ta cai ave e dá uma fruta para a vida eterna, ó Deus. Não permitir que a boa palavra ta vai back para si, para que sale que propósito para dar nos arrependimento, transformação e conversão. Para botar um povo claro e preparar para encontrar e para abraçar e para viver para sempre cubo. Nós te agradecemos porque está aqui, nós te pedimos sem merecer nada, em nome de nosso Salvador e Rei Cristo Jesus. Amém e amém. Tremendo. Nós também abrimos nossa Bíblia em 1 Tessalonicenses. 1 Tessalonicenses, nós também abrimos nossa Bíblia em capítulo 5. Hello? Capítulo 5 de 1 Tessalonicenses. E nós também lemos o versículo 14 até 22. Nós temos 1 Tessalonicenses 5, 14 até 22. Nós temos, estamos tendo bisami amém. Se não me nota sigue. Nós temos amém. Tremendo. Ok. O texto bíblico te bisa. E nós te roga boso rumanang, spierta esnang kutaiba vida desordenada. Encorajar esnang ku falta ânimo. Yuda e debilang, tene coragem, tene paciência kuturende. Mira pa ni ende
no paga outro com malo, mas sempre busca lo que está bom para outro e para tu rende. Regocijar sempre, fazer oração sem stop, seja agradecido dentro turcos, para sombra, essa que é a vontade de Deus para bolso, de Cristo Jesus, versículo 19, não paga espírito, não desprezar profecia, samina turcos, tener duro na lo que está bom, abstener de toda forma de maldade. Esse aqui é o texto bíblico que nosso irmão e nosso pastor Ross também quebra o pão de vida para nós ave e também que tem como tema o tema de nosso irmão está mijn nieuwjaarsradicale veranderingen. Amen. Alsjeblieft. Oh, nós temos speciaal. Oké. We hebben toch een speciaal, Pastor Ross. Dus we gaan eerst voor de speciaal en daarna gaan we in de woord van God. Ja? We hebben een speciaal van onze lieve zuster Patty. Als het goed is, toch? Patty Label en Carolina. Zie? Nós que escute voz de Romana aqui, que tremendo especial que nós preparamos para nós. Dus nós Romana, Carolina e Patty Label po passa para nós por entonar especial. Vamos me meter cá. Anda ensayando ainda, anda treinando. Ok, vamos mirar. Nós temos Román Biola está viniendo, dus nós estamos de eventjes. Assim na eco nosso irmão Carolina por aí canto especial, sim?
Amen. Bonita cantica. Y nos quiero agradecer nos dos trumamos para entonar essa aqui para nós. Bueno, no momento na que se nós também sinta na prim, claro, qual texto estava da trove que nós também estudar? Aha. Tessalonicense não? Tremendo. Tessalonicense 5, 14 até 22. Nosso irmão, Pastor Ross, também traz aqui para nós. Blessings. Goedemorgen, broers en zusters. Goedemorgen. Zegene Sabbat. Even. Wat wil ik met jullie delen vandaag? Mijn nieuwjaars radicale veranderingen. Wat voor veranderingen moet plaatsvinden in mijn persoonlijke leven, in het leven van ons allen? Zullen we eerbiedig zijn? Zullen we bidden? Vader in de hemel, dank u wel voor deze moment om bijeen te komen, om samen uw woord in te duiken. Wij bidden en vragen u voor leiding, de leiding van de geest. Laat de geest van u overvloedig over ons komen. Mag die ons leiden en inspiratie geven. In Jezus' naam. Amen. Mijn nieuwjaars, radicale veranderingen. Veel mensen maken goede voornemens voor het nieuwe jaar. En ze zullen dat blijven doen. Elke jaar dan zie je mensen die hebben nieuwe voornemens voor het jaar. En veel mensen bijvoorbeeld, die zeggen ik ga dit jaar stoppen met slechte gewoontes. Ik heb heel veel slechte gewoontes. Bijvoorbeeld, laat 's avonds eten. Weet je dat dat helemaal slecht is? Voor u en mij ook. Ja, ik ga stoppen met slechte gewoontes. Andere mensen die zeggen, ik wil gewicht verliezen voor dit jaar. Ik ben te zwaar. Mijn buik is te groot. En ik wil gewicht verliezen. En anderen die zeggen, ik ga meer bewegen. En dat zijn de voornemens voor het nieuwe jaar. Ja? Ik ga meer bewegen. Ja? Anderen die zeggen ook, ik wil een betere mens zijn. Ja? Een betere mens te zijn, wil ik zijn. Ja? En dan wil ik iets spiritueler zijn. En dan anderen die zeggen, ik wil meer gaan bidden dit jaar. En zo gaat het door. En zo kunnen we een hele lijst maken van al die wensen van het nieuwe jaar. Als je kijkt naar dit definitie. In de Webster woordenboek, die definieert een resolutie als een oplossing, een vaststelling, een beslissing. Een zaak waarop is bepaald. Een besluit over de toekomstige maatregelen vastberaden. En dat klinkt allemaal goed. Maar het geeft mensen een beter gevoel over zichzelf om een belofte te doen over iets dat ze van plan zijn te doen. Iets dat ze van plan zijn te stoppen. Maar het probleem met resolutie is echter dat ze de neiging hebben dat binnen een paar dagen en hooguit een paar weken vergeten te worden. Omdat heel veel mensen, die willen dit doen en die andere doen voor het nieuwe jaar. Maar dan, een paar weken later, vergeten ze dat. Maar wat denk je van, in plaats van een resolutie te hebben, wat denk je van een revolutie hebben we nodig in ons leven? En wat is dat? Een volledige, radicale veranderingen. Van welke aard dan ook. We hebben een omkeer nodig. En niet alleen maar resoluties. Nou, naar mijn mening is dit precies wat de meeste christenen nodig hebben om hun leven te gebeuren. Ze hebben een radicale verandering. Wij moeten een radicale verandering ervaren in de manier waarop wij denken en ook handelen. Denk je niet? Wat ik zeg is dat wij een revolutie nodig hebben, of radicale veranderingen in het lichaam van de Heer Jezus Christus.
Niet dat wij moeten proberen Jezus te onttronen. Nee, helemaal niet. Maar wij moeten proberen onszelf uit de macht te zetten. Hoort u mij? Wij moeten proberen onszelf uit de macht te zetten. En onszelf over te geven aan onze rechtmatige Heer en Koning. Daar moeten we doen. Ja, onszelf volledig overgeven aan de Heer Jezus Christus. We hebben een totale ontwerping van ons leven nodig, totdat het onder de absolute heerschappij en het leiderschap van de Heer Jezus Christus worden gebracht. En de vraag is, ervaren we dat Jezus volledig heeft de controle over mij en alles wat ik aan het doen ben? Met dat in gedachten zou ik graag willen dat wij een paar minuten gaan stilstaan bij de passages van wat broeder Argenis heeft zo goed voorgelezen. 1 Thessalonicenzen hoofdstuk 5, 14 tot en met 22. En dat willen wij bepaalde dingen, ingrediënten daar uithalen. En daar willen wij ook een radicale veranderingen brengen in de leven van ons. Door deze principe wat staat in 1 Thessalonicenzen toe te passen. Nou, ik ga verder en dat is... Nou, een radicale verandering in ons aanbidding. Als je denkt aan de kerk zelf, hè, en dat zo net hadden we dat ervaren ook, dat mensen komen en ze zitten. En de praise team komt en hun beginnen te zingen. Maar heel vaak hebben we de houding dat wij zingen niet mee. Of soms de lied is niet bekend. Laten we eerlijk zijn, vaak is ons aanbiddingservaring minder dan het zou moeten zijn. En de fout ligt niet bij de Heer, maar bij degenen die betrokken zijn bij de aanbidding. Dat betekent dat, kijk, als je denkt aan Paul en Silas, toen Paulus en Silas opgesloten waren in de gevangenis, begonnen ze te zingen. Amen. En weet je wat is gebeurd? De gevangenis ging open. 2 mensen die hebben zo hard gezongen, dat weet je wat is gebeurd? Al die gevangenen die daar waren, hebben gehoord wat ze hebben gezongen. Zo, ik zeg hier, laten we eerlijk zijn, vaak onze aanbiddingservaring is minder dan het zou moeten zijn. En de fout ligt niet bij de Heer, bij degenen die betrokken zijn bij de aanbidding. In deze vers geeft Paulus enkele praktische adviezen om een dode aanbidding te veranderen naar een levensaanbidding. Nou, laten we kijken naar de eerste wat hij zegt. Hij zegt hier, verheugt u alle tijd. Met andere woorden, er moet wat? Lofprijzing zijn. En lofprijzing betekent dat wij moeten onszelf verblijden in de Heer. Verblijd u altijd. Betekent letterlijk dat wij wat alle tijden een lofprijzing in ons hart voor God hebben. En heel vaak, wat doen wij? We hebben dat lofprijzing niet voor de Heer. In werkelijkheid ontbreekt in de moderne kerk op het gebied van lofprijzing. En soms, als u hier bent, als u komt om God te aanbidden, doe uw mond open. En zing mee. Leer de liederen. Er was een tijd dat het volk van God vervuld was met zijn heerlijkheid. En zich niet schaamde om zichtbaar en vocaal te uiten. En toch lijken wij in onze tijd doodbang te zijn als het gaat om het geloven van de Heer. Ja, zo moeten leren om onszelf te uiten voor God. Nu of wij het ooit geloven of niet, of wij het ooit iets aandoen of niet, het is nog steeds Gods wil voor zijn volk om hem te loven. Ja? En dat zegt de Bijbel. Er zijn ook andere versen in de Bijbel die dezelfde waarheid onderwijzen. Maar volstaat ons te zeggen dat de kerk en ons privéleven vervuld moeten zijn met klanken van lofprijzing.
Er zijn mensen die zeggen, nu dat is het gewoon niet mijn stijl. En als je even nadenkt, zult je veel gebieden vinden waar je in je leven bent veranderd. En dit is er één waar je ook kunt veranderen. Met andere woorden, laten we gewoon even de attitude hebben dat als wij komen in Gods huis, dat wat er altijd een goede reden is om de Heer te danken. En dat moeten we ook leren doen. Die andere dingen wat de Bijbel zegt ook hier, en dat is een houding wat Paulus ons aanbiedt voor het nieuwe jaar, is bid zonder wat? Ophouding. Er moet wat? Gebeden worden. En heel vaak, wat doen wij? We hebben de gewoonte om, we staan op en we bidden. En that's it voor de dag. Sommige mensen bidden niet meer. Maar als u bezig bent met uw werk, waar u werkt bij een bedrijf. U kunt ook bidden voor uw collega's en de hele dag in gebed blijven. Ja? En daarom zegt Paulus, bid zonder ophouding. Alles wat u doet, doet het ook ten ere van God. Met andere woorden, u kunt ook bidden. En u kunt altijd de hele dag ook blijven bidden. God zegt niet dat wij de hele tijd moeten rondlopen om naar hem toe te moeten gaan. Hij zegt dat wij in een houding van gebed moeten zijn. Daar gaat het om. Zodat wij, wanneer de nood zich voortdurende de dag voordoet, ja, dat wij voortdurend klaarstaan om zijn naam aan te roepen, of het hardop of in stilte is. Wij moeten bidden zonder ophouding. En ik denk dat het een goede voornemens voor het nieuwe jaar. Om meer te bidden. Misschien bidden we te weinig. Amen. Gebed is een van vitale belang voor het geestelijke leven van elke christen. En daarom moeten wij altijd in de plaats van gebed zijn. Want als wij daar zijn, dan wat? Zal de Heer ons horen en antwoorden geven. En dan andere dingen wat Paulus zegt hier, is niet alleen dat wij moeten ook verblijd ons ten alle tijden. Niet alleen dat wij moeten bidden zonder ophouding. Maar wat zei hij ook? Wij moeten ook ons er moet een dankzegging zijn. We moeten altijd dankbaar zijn. En kijk hoe de Bijbel drukt dat in 1 Thessalonicenzen 5 en vers 18. Dank om de wat? Even kijken. Dank om de alles. Ja? En dan, want dat is wat? De wil Gods in Christus Jezus ten opzichte van u. Met andere woorden, wij moeten altijd een dankbaar houding hebben. En heel vaak hebben we dat niet. God roept ons echt op om wat? Oprecht vanuit ons hart dankbaar te zijn voor de zegeningen in ons leven. God heeft zoveel voor ons gedaan dat we hem nooit zouden kunnen terugbetalen, broeders en zusters. Nooit. Als u denkt aan telt uw zegeningen. De minst wat wij kunnen doen is ons hoofd buigen voor hem en dankbaar te zijn voor zijn genadige gave. Het is tenslotte zijn wil voor elk christen dat wij ook dankbare houding moeten hebben. Ja? Dankbaarheid is de tegenovergestelde van wat? Klagen. De Israëlieten, hoort u mij? De Israëlieten hadden meer om dankbaar te zijn dan enige andere volk van hun tijd. Maar toch maken ze zich schuldig aan het meest klagen. Weet je dat? Je hebt sommige mensen die klagen voor alles. Je weet dat, hè? Als je goed doet, gaat ze klagen. Als je niks doet, gaat ze klagen. Wat dan ook je doet, gaat ze klagen. Maar de Israëlieten, 40 jaar lang, blijven ze klagen tegenover de Heer. En weet je wat is gebeurd? Is dat voor 40 dagen, was de bedoeling van de Heer, dat ze door de woestijn zal trekken en in het beloofde land zal komen. Maar weet je wat is gebeurd? In plaats van 40 dagen, hoe lang zijn ze gebleven? 40 jaren. Ze blijven zwerven
door de woestijn en klagen en klagen. Wat maakt niet uit wat Mozes deed? Klagen. Wat God deed? Klagen. Zo door de woestijn, wat klagen ze over wat ze moesten doormaken. Terwijl ze daar altijd waren door hun eigen doen en laten. Ze zijn gebleven in de woestijn voor 40 jaren. Waarom? Door de houding wat ze hadden. Je bent misschien niet blij met je situatie. Maar wees in ieder geval dankbaar dat er wat een God in de hemel is die van je houdt. En voor je zorg. En daarom moeten we een houding van dankbaarheid hebben. En andere dingen, wat zegt die ook, is dat wat? In 1 Thessalonicenzen 5 en vers 19, wij moeten onszelf overgeven aan de geest van God. En wat zegt die? Hoe drukt Paulus dat uit? Hij zegt hier, doof de geest niet. Wat bedoelen we met dat? Doof de geest niet. Als christenen maken wij onszelf vaak schuldig aan de verstikking van de Heilige Geest. Omdat Hij openbaart dingen aan ons. En wat doen wij? Wij luisteren gewoon niet naar wat Hij te zeggen heeft. Gods geest leidt u om tot iemand te benaderen. En wat doen wij? We luisteren gewoon niet. Als christen maken wij ons vaak schuldig aan het verstikken, met andere woorden, van de Heilige Geest. We geven geen gehoor aan Hem. Hij zal in ons hart bewegen om te getuigen. Om te geven. Misschien komt iemand langs met een collectezak en hij vraagt je om te geven. Maar wij denken aan onszelf. Niet alleen dat, maar om naar iemand toe te gaan. De geest beweegt je om naar iemand toe te gaan. Om iets te doen voor hem. Wat het ook mag zijn. Maar al te vaak is onze reactie om hem te negeren en nee te zeggen totdat de vlammetjes in ons hart hebben gedoofd. En dat hij probeerde te ontsteken. En wanneer de geest van God op ons ziel werkt, is ons plicht om gehoorzaamheid, om te gehoorzamen en onmiddellijk te doen. Ik zeg dat nogmaals, wanneer de geest van God op ons ziel werkt, is ons plicht om gehoorzamen en onmiddellijk te doen. Soms zal dit zich manifesteren in de getuigenisdiensten. Mensen worden bewogen door de geest om God te eren. Ja? Of anderen zullen bijna overweldigende inspiratie ervaren om de Heer te loven. Ja? Wat de geest ook probeert te doen, blokkeert zijn inspanningen niet. Met andere woorden, geef gehoor. Op dezelfde manier moeten wij er zeker van zijn dat het de Heilige Geest is die wat? Bemoediging en aansporing doet. Hij leidt ons om dichter bij God te komen. Laten we nu hier in de derde week van 2024 besluiten dat wij zullen wat? Luisteren naar de stem van de roepstem van de geest van God. En hem zullen antwoorden wanneer hij spreekt. En dat wij ons nooit schuldig zullen maken aan het tegenhouden van de Heer in ons aanbidding. Zo laten we onszelf openstellen dit jaar voor de stem van Gods geest. Wat is God spreekt tot mij? Maar wat probeert hij mij te vertellen? Laten we onszelf openstellen voor zijn leiding. Die andere dingen wat Paulus zegt hier. Voor 1 Thessalonicenzen 5 en vers 20. Er moet een wat openheid zijn voor het woord van God. Veracht de profetieën niet. Met andere woorden, we moeten de profetieën studeren, broers en zusters. Ja? Het woord van God niet negeren. Waar Paulus naar verwijst, zijn mensen die zich schuldig maken aan het horen van Gods woord, dat in kracht en waarheid wordt gepredikt, en ze vervolgens de boodschap gewoon negeren, opzij leggen. En daardoor heeft ze geen effect meer in het leven. Gods woord is geen buffet. Je weet een buffet, hè? Gods woord is geen buffet.
Het is ons niet toegestaan om te nemen wat wij willen en de rest te laten staan. Gods woord is geen buffet. Wij worden in de Bijbel uitgedaagd om meer te doen dan alleen maar naar te luisteren naar Gods woord. Wij moeten de woord in praktijk brengen, broeders en zusters. Maak je nooit schuldig aan het kiezen van alleen wat je wil van het woord. Nu in 2024 moeten wij goed kijken naar hoe wij de Heer aanbidden, broeders en zusters. Aanbid ik de Heer met mijn hele leven, met mijn hart. Als een van deze gebieden in je leven ontbreekt, dan moeten ze vandaag recht zetten. Wij moeten een revolutie, we hebben een radicale verandering nodig, broeders. Dus we gaan laks door het levenspad. Wij moeten ook op vuur zijn voor de Heer. We moeten passie hebben voor de Heer. En dat brengt mij bij mijn tweede punt, een radicale verandering in ons wandel. Op de manier hoe we zijn met ons wandel, ons dagelijks wandel. En wat zegt Paulus daar, vers 14? Wij moeten barmhartigheid tonen aan wie? Alle mensen. Barmhartigheid tonen. Andere vertaling, wij moeten barmhartig zijn. En niet elke christen is zo rijp als een andere. Als gevolg hiervan zijn er altijd mensen om ons heen die zwak zijn in hun geloof. En dit vers geeft ons enige inzicht hoe wij moeten reageren op een omgang met mensen die zich in een andere stadium van geestelijke ontwikkeling bevinden dan anderen. En daarom geeft Paulus ons 4 adviezen. En wat zijn de adviezen? Nummer 1. Hij zegt hier, wijs de ongeregelden terecht. Een andere manier hoe we dat kunnen uitdrukken, hen die ordeloos leven terecht te wijzen. Zoals mensen die ordeloos leven. En dit verwijst naar degenen die buiten hun rang zijn. Deze mensen zijn degenen die weigeren om in lijn met de Heer te wandelen. Of in de lijn met de Heer te marcheren. Er moeten regels zijn en die zijn er ook. Hè? En dan, de Bijbel is ons regelboek. Het is ons plicht als christenen om mensen te helpen die moeite hebben om volgens het gebod van de Heer te marcheren. We moeten mensen helpen, of niet? En als wij een broeder uit de formatie zien lopen, moeten we hem lief hebben en ons best doen om hem wat te waarschuwen en hem wat te helpen om weer op pad van de Heer te komen. Laten we eerlijk zijn, bijna elke christen denkt dat hij of zij volwassener is dan een andere. En als dat echt het geval is, dan zullen we proberen degene die wij zwakker achten dan onszelf te herstellen. De bedoeling is om hand uit te reiken. Je ziet dat een broeder of een zuster is aan het verzwakken in het geloof. Wat is ons taak? Om hem of haar te helpen. Roepen, bellen, broeder, ik zie je niet meer. Waarom kom je niet meer naar de huis des Heren? Ik zie je niet meer. Je bent al een maanden niet meer gekomen. Zuster, we missen u. Waarom komt u niet meer? En daarom, Paulus brengt ons naar de tweede. En hij zegt dat, wat is het tweede wat we moeten doen? Beurt de kleinmoedigen, op. En dat zegt Paulus tegen ons, met andere woorden, de moedelozen te bemoedigen. Zo dit jaar, wat moeten we doen? Mensen bemoedigen. Als je mensen niet meer ziet, bemoedig hen. En deze uitdrukking heeft niets te maken met een of een andere mentale problemen. Het verwijst naar degenen die zwak zijn in het geloof. Beurt de kleinmoedigen op. Het verwijst naar degenen die zwak zijn in het geloof. Degenen die uit koers lijken te worden geblazen door alles wat op zich afkomt.
Dit zijn de opgevers in het gezin van God. Het lijkt erop dat alles wat langskomt ervoor zorgt dat ze buiten de boot vallen. En je hebt ook mensen die, maakt niet uit wat is gebeurd dan, ze zijn snel geprikkelbaar. En wat gaat gebeuren? Iets gebeurt en dan wat doen ze? Ze zeggen, ik kom hier niet meer. Ik kom niet meer naar deze kerk. Ja, en dat zijn de mensen die we hebben ook nodig om hun aan te moedigen. Het lijkt erop dat alles wat langskomt ervoor zorgen dat ze wat buiten de boot vallen. Ze lijken altijd naar de keerzijde van het leven. Als gevolg daarvan zijn ze gemakkelijk te beïnvloeden om toe te geven en op te geven. Het is ons plicht om deze mensen aan te moedigen. Om sterk te zijn in de Heer. Om te leren naar hem te kijken in plaats van naar de omstandigheden. En dat moeten we hun ook helpen om te beseffen. Kijk niet naar je omstandigheden. Als ik kijk naar mijn omstandigheden, dan ga ik opgeven. Maar als ik mijn ogen ga richten op God, altijd op God. God is groter dan mijn problemen. En daar moet mijn aandacht gevestigd worden. En dat moeten we ook leren aan mensen die kleinmoedigen. Om hun wat nieuwe leven in te blazen. De derde wat Paulus zegt hier. Kom op voor wie? Voor de zwakken, zei hij. Dat is ook een ander ding. En zei hij, dit jaar moeten we opkomen voor de zwakken. Met andere woorden, anderen steun de zwakken. De zwakken ondersteunen. Dat zijn allemaal uitdrukkingen die komt uit het Grieks. Het gaat over degene die toestaan dat de kleinste ding hen boos maakt. Of ervoor zorgen dat ze wat stoppen. Je ontmoet mensen en ze zeggen dat ik kom niet meer naar deze kerk. Omdat iets is gebeurd. Ze zijn zo boos geworden dat ze zeggen dat ik kom niet meer. Kappen. En als wij met dit soort mensen te maken hebben, moeten we wat snel bij hun zijn om hun aan te moedigen. Dat ze terug te wijzen naar het juiste pad. Beproevingen zal komen, zegt Jezus, toch? Amen. Alle beproevingen. En Paulus zegt ons dat we moeten ze niet laten vallen. Opkomen voor deze mensen. Paulus zegt met andere woorden, sommige mensen hebben niets meer nodig dan gewoon volwassen te worden. We blijven gewoon als kinderen, kleinkinderen in het geloof. We groeien niet. En dat zegt Paulus, met andere woorden, wat hebben we nodig? We moeten volwassenheid bereiken. Groeien in de geest. Groeien in onze relatie. Ik daag je uit om naar je eigen leven te kijken. En als er gebieden zijn waar je ook, waar je als christen onvolwassen bent. Vraag dan alsjeblieft de Heer om jou te helpen om volwassen te worden. Te groeien. Om anders te gaan leven. Anders krijg je daar problemen en kunt je daar uiteindelijk een problemen door worden. Dit soort persoonlijke bedieningen is op zijn best moeilijk. Gelukkig geeft Paulus ons een beetje inzicht in hoe wij met andere mensen moeten omgaan. En wat zei hij ook? En daar brengt hij het ook duidelijk. En hij zegt, heb wat? Geduld met wat? Met allen. Kijk, weet je wat is het? Een kind. Je hebt een kind. En dat kind is niet op de manier hoe u wil dat kind, hoe dat kind moet leven. Wat moet u doen? Moet je opgeven? Helemaal niet. Blijf werken, blijf bidden. En als je merkt dat één strategie niet werkt om dat kind te helpen, gebruik andere strategieën, toch? Maar niet dezelfde dingen proberen. Je hebt gemerkt dat je hebt de hele vorig jaar geprobeerd om dit te doen en het lukt niet. Ga je dezelfde dingen ook dit jaar weer doen? Nee, toch? Nou, hij zegt, heb geduld met allen. Wees geduldig met alle mensen. Ja? Een ander woord dat wij kunnen gebruiken in plaats van geduld, verdraagzaam. Wij moeten eraan herinneren
dat niet elke christen in hetzelfde tempo volwassen wordt. Iedere mens neemt een andere tempo om volwassen te worden. We moeten extreem veel geduld oefenen met degene in de kerk, zodat wij niet toestaan dat de kleinste problemen die zich ongetwijfeld zullen voordoen, ons van de koers brengen of oneenigheid in ons gemeenschap brengen. Wij moeten geduldig wandelen met onze medegelovigen. En dat is wat Paulus ons roept. Wij mogen ons nooit schuldig maken aan het opgeven van elkaar. Laten we nu dit nieuwe jaar tegemoet gaan, besluiten dat wij in liefde jegens elkaar zullen behandelen en ook reageren ook. En dat wij uit wrok niets zullen doen. En Jacobus zegt met andere woorden, hij zegt, mijn geliefde broeders en zusters, en dat is in Jacobus, ik heb hem niet op de scherm, Jacobus 1 en vers 19. Hoe drukt hij dat uit? Wel nu, mijn geliefde broeders, en u kunnen toevoegen zusters, laten ieder wat vlug zijn om te horen. Langzaam om te spreken. En langzaam te tonen. Met andere woorden zegt Jacobus, met andere woorden, gedraag je volwassen en wees niet kinderachtig in je omgang met elkaar. Wees volwassen in je omgang met anderen. Die andere dingen wat de Bijbel zegt ook hier, is dat 1 Thessalonicenzen 5 en vers 15. Er moet wat vergeving zijn jegens alle mensen. En kijk hier hoe de Bijbel dat uitdrukt. Zie toe dat niemand wat kwaad met kwaad vergelden. Maar jaagt ten alle tijd het goede na. Jegens elkander en jegens allen. Zo met andere woorden, er moet wat vergeving zijn jegens alle mensen. Ongeacht, broers en zusters, wat iemand jou aandoet, tegen je zegt of tegen je handelt, je reactie is er altijd een van wat? Vergeving. Bent u in staat om dat te doen? Ongeacht wat iemand je aandoet, tegen je zegt of tegen je handelt, je reactie is er altijd een van vergeving. Wij mogen nooit kwaad met kwaad vergelden. Als iemand een tandje lager gezet moet worden, is dat niet uw plaats. Het is dat van de Heer. Totale onvoorwaardelijke vergeving is Gods wil voor elke gelovige. Omdat de Bijbel zegt hier, dat wij moeten in staat zijn om andere mensen te vergeven. In plaats van het probleem aan te pakken, en wat doen wij soms? Laten we het etteren. En uitgroeien tot een vreselijke, zware plek in ons leven. Maar God is bereid om ons te vergeven, ongeacht het verkeerde. En omdat de Bijbel heeft ons duidelijk verteld, als wij onze zonde belijden, wat gaat God doen? Hij zal ons vergeven. Zonde belijden. En belijdenis betekent, je noemt de zonde bij namen. Als wij onze zonde belijden, zal God ons wat? Hij gaat ons vergeven, broers en zusters. En dan de volgende, wat Paulus zegt ook nog. 1 Thessalonicenzen 5 vers 21. Er moet een onderscheidingsvermogen zijn ten aanzien van wat? Alle dingen. Niet sommige dingen. En daarom zegt de Bijbel zegt daar, je moet wat? Toets alles. En behoud wat? Het goede. Toets alle dingen. Zo, Paulus zegt ons dat wij alle dingen moeten beproeven. En dit betekent dat wij zo onder de loep moeten nemen en op de proef moeten stellen. Wij moeten zien hoe zij zich verhouden tot het woord van God. En dan kom ik met een heel sterke uitspraak. Elke activiteit, elk actie, elk verlangen, elk doel en elk plan,
Alles in ons leven moet worden getoetst door het woord van God. Ik zal dit herhalen. Elke activiteit, elke actie, elk verlangen, elk doel, elk plan, alles in het leven moet worden getoetst door het woord van God. Zeg amen. En als het niet in overeenstemming is, en ik kom nu met een sterke uitspraak. Als het niet in overeenstemming is met het Godswoord, dan is het niet juist. Ondanks hoe jij en ik erover denken. Nu wij dit nieuwe jaar naderen, of wij zijn in het nieuwe jaar gekomen, moeten wij deze 3 eigenschappen actief in ons leven hebben. En als zij op de juiste plaats zijn, zal ons wandel goed zijn en zal er kracht in ons leven zijn. Wij zullen de kenmerken van Christus in ons leven laten zien. En hoe doen we dat? God mogen de Heer ons helpen om altijd verbonden te zijn met Christus. Dat uw karakter en mijn karakter, wie gaat weerspiegelen? Christus gaan weerspiegelen. En niet jezelf. Omdat mijn karakter is lelijk. Uw karakter ook is lelijk. Maar wel wiens karakter is goed? Gods karakter. En dat willen wij hebben. De karakter van God. Nou, om het eindigen is dat 1 Thessalonicenzen 5 vers 22 zegt. Wat? Een ontwenteling. Radicale verandering in ons wat getuigen. Wat voor getuigenissen legt u af in uw gezin? Als uw kinderen naar u kijken. Uw vrouw naar u kijkt. Uw man naar u kijkt. Uw broeders en uw moeder en uw vader naar u kijkt. Wat zien ze dan in u? Wat voor getuigenis legt u af? Je buren, als je buren naar u kijkt. Je medemens, je collega's, je vrienden, je medestudenten. Wat denken ze van u als ze naar u kijken? En wat zegt Paulus hier? De Bijbel, vers 22. Onthoud u van wat? Alle soorten wat? Van kwaad. Alle soorten van kwaad. Onthoud u daarvan. En wat zegt die? In dit vers worden wij uitgedaagd om onszelf terug te houden van alles wat zelf maar de hint van de boze in zicht heeft. Maar al te vaak kunnen de kinderen worden niet, de kinderen, Gods kinderen, laten we dat anders zeggen, heel vaak kunnen Gods kinderen niet worden onderscheid van de kinderen van duisternis. Omdat er geen verschil is in de manier waar ze hun leven leiden. Nou, laten we dat illustreren. U bent op een werkplaats. U werkt voor een bedrijf. Uw leven moet ook anders zijn van dat van uw collega's. Waarom? God woont in u. En misschien God woont niet in hun. Weet ik niet. Dat kunnen we niet beoordelen zomaar. Maar als u in Jezus bent en als u een kind van God bent, u moet ook anders zijn, toch? Of praat ik gekheid? U moet toch anders zijn? Kijk, sommige mensen die gaan naar een bedrijf. Wat doen ze? Omdat ze wil onderscheiden van anderen, de collega's, dan gaat ze apart zitten in een hoekje waar niemand anders is. Maar is dat christen zijn? Is dat de zout zijn van de aarde? Dat is helemaal niet correct. Dan zeggen ze, ik moet mij apart zetten, onderscheiden van anderen. Maar is dat de bedoeling van de Heer? Nee, zout, als je zout in eten gooit, wat gaat gebeuren? Dan heb je smaak. Nou, als u apart gaat zitten, hoe gaat u de mensen vertellen over Christus dan? En dan zegt u bent heilig, u moet apart zitten. Heilig wat is dat? Dat is geen heiligheid. Dat is gekheid. Oké, nou de punt is hier is dat je hoeft niet apart te gaan zitten. Wat moet u doen is juist mengen met de mensen. Mengen. En wat zeg ik nu? Al te vaak kunnen de kinderen niet worden, Gods kinderen kunnen niet worden onderscheid van de kinderen van duisternis. Omdat er geen verschil is in de manier waar ze hun leven leiden. Wat wil ik zeggen? Wij moeten zo anders zijn dan de wereld. Hoor je mij? Wij moeten zo anders zijn dan de wereld,
dat het duidelijk is aan wie wij toebehoren. Hoort u mij even? Wij moeten zo anders leven dat het moet duidelijk zijn aan wie wij toebehoren. En daarom worden wij in dit vers opgeroepen om wat? Een totale, zuivere leven te leiden. Zowel innerlijk als wat? Als uiterlijk. Uw innerlijke leven moet anders en uw uiterlijke leven moet ook anders. Wij moeten niet vergeten dat wij de enige Bijbel zijn die veel mensen ooit zullen zien. Misschien praat u over de Bijbel, maar misschien gaat ze nooit de Bijbel lezen. Maar wij moeten niet vergeten dat wij de enige Bijbel zijn die veel mensen ooit zullen zien. Ons leven zijn open brieven, zegt Paulus. Niet geschreven met inkt en papier. Maar uw leven zijn wat veranderd door de aanwezigheid van Gods geest. Ons leven zijn open brieven aan de wereld. Als mensen ons zien en de manier waarop wij ons leven leiden, lezen zij wat wij over God te zeggen hebben. En ik zal dat even nogmaals herhalen. Als mensen ons zien en de manier waarop wij ons leven leiden, lezen ze wat wij over God te zeggen hebben. Wat lezen ze als ze u ziet? Als ze mij ziet. Een christen die in goddeloosheid leeft, iemand die in zonde in zijn leven toelaat, vertelt de wereld dat wat Jezus helemaal geen verschil maakt in de manier waarop wij leven. En dat is niet correct. Aan de andere kant schijnt een christen die radicaal anders is dan de wereld om hun heen, als een licht in het duister. Ja? En zo hoorden we te zijn. Ons leven moet een goede getuigenis zijn voor Jezus. Zegt amen. Amen. Het moet een goede getuigenis. En dit jaar willen we dat ook wel doen. Wij moeten vanmiddag besluiten dat wij ons best zullen doen om in het hele jaar 2024 ons licht te laten schijnen tot eer van God. Deze wereld moet over Jezus horen. En wij zijn degene die de boodschap van de redding. Laten wij daarom de waarheid leven die wij beweren te geloven. En een verschil maken voor de glorie van God. Ja? En daarom roep ik u op vandaag om te zeggen, Heere, geef mijzelf volledig over aan uw leiding. Ik wil dat u mij gebruikt als een machtige instrument in uw hand voor dit nieuwe jaar. Ik voel de behoefte, Vader, en ik ben bereid om u te dienen, oprecht te dienen, dit jaar 2024. Is dat jouw wens? Dit is mijn wens. Ja? En ik wil de Heer vragen om opnieuw in mijn leven te komen. En als u dat wil ik u uitnodigen om op te staan. Amen. Zegt, Heer, komt opnieuw in mijn leven. Heer Jezus, ik wil u opnieuw aanvaarden. Ik wil de ruimte bieden aan u. Ik wil mijn hart voor u openstellen. Ik geef mijzelf volledig over aan uw leiding. En de leiding van de geest. En ik vraag u, Vader, dat de geest mij zodanig zal veranderen. Dat uw aanwezigheid zichtbaar zal worden in mij. Dat uw karakter zal weerspiegeld worden in mijn dagelijkse handeling. Help mij, Vader, om u goed te vertegenwoordigen. Zullen we persoonlijk bidden? Ik wil u vragen op dit moment om in stilte te bidden. En bid niet voor andere mensen op dit moment. Bid voor uzelf. Vraag de Heer opnieuw in uw hart te komen. Vraag hem om u zodanig te veranderen van binnen. Dat uw leven een open boek zal zijn. Dat uw leven een getuigenis zal zijn van Gods grootheid. Van Gods goedheid. Zullen we daarover persoonlijk bidden?
Onze Vader in de hemel. We zeggen u dank, Vader, voor dit moment om bijeen te komen, om samen naar uw woord te kijken, naar uw woord te luisteren. En vandaag willen wij ons harten opnieuw openstellen voor u. Wij willen u ook u danken, Vader, voor de afgelopen jaar 2023. Voor alle voedsel, kleding, onderdak, voor bescherming, uw leiding, wat we hebben ervaren door het jaar 2023. We zijn begonnen met een nieuw jaar. We zitten in de 3e week van het nieuwe jaar. Maar wij willen ons leven, ons harten opnieuw openstellen voor u. Wij vragen voor vernieuwing, Vader, vernieuwing van binnen. Dat wij zo verbonden met u mag zijn, dat wij ook gehoor zal geven aan de geest als hij tot ons spreekt. Dat wij ook, Vader, de tijd zal nemen om naar uw woord te luisteren. Dat wij ook dat wij altijd verbonden zal zijn met u in gebed. Dat wij op de juiste manier zal omgaan met elkaar. Dat u ons een radicale verandering zal brengen in ons wandel. Dat wij voor elkaar kunnen zijn. Dat we elkaar, in plaats van elkaar te bekritiseren, elkaar op te vangen, elkaar te bemoedigen. Vader, u hebt ons ook geleerd dat wij ook moeten altijd bereid zijn om anderen te vergeven voor wat ze hebben ons aangedaan. We bidden dat u ons helpt, Vader, om uw karakter te weerspiegelen, dat wij ook het goede zal behouden. En dat wij ook altijd op uw pad mogen blijven. Dat wij alles kunnen toetsen aan de hand van uw woord en de geest der profetie. Helpt ons ook om altijd open te zijn, dat wij de ruimte gaan bieden aan de geest om ons te vernieuwen. En daarom vragen we u, Vader, om uw almachtige handen uit de hemel uit te strekken. En ieder van ons, één voor één, aan te raken en ook te vernieuwen. Vader, laat de geest van u overvloedig over ons komen. Mag die ons vernieuwen van binnen, dat wij uw karakter dit jaar 2024, dat wij ook allemaal lichtdragers mogen zijn. Dat wij ook u kunnen weerspiegelen hier op deze aarde. Gebruikt ons, Vader, tot opbouw van uw kerk en tot eer van uw eigen naam. Legt uw handen op ons allen. En wij vragen u om de geest, de Heilige Geest, overvloedig over ons zal komen. Dat hij ons zal vernieuwen. Zodat wij volwassener kunnen worden in ons geloof. Dat wij kunnen blijven groeien en bloeien tot de komst van onze Heer en Heiland Jezus Christus. Dit is ons wens in de naam van Jezus Christus. Amen. Nodig de praise team uit. Ja, we danken de Heer. We danken de Heer. Para terminar nosso serviço, lá nos lanta para e nós também canta cantica número 518 de nosso seminário. Cantica 518, 518. Para firme e promessa não. Zullen we opstaan? Samen te zingen. Para arriba e promesa não de Dios, alabanza bota recibidos, gloria en altura não lo nos canta, Para arriba promesa de Dios, para firme, para arriba promesa de Dios Salvador, para firme, arriba promesa de Dios, para arriba su promesa não porcai, ora tempestade e medo ataca, dor
oye palabra de Dios lo mi triunfa. Para arriba promesa de Dios. Para firme. Para arriba promesa de Dios Salvador. Para firme. Riba e promesa de Dios. Riba Jesucristo su promesa nan. Maranaya sempre con lazo de amor. Venciendo tu día con espíritu. Para arriba promesa de Dios. Para firme. Para arriba promesa de Dios Salvador. Para firme. Riba e promesa de Dios. Hebben we elkaar al gelukkig nieuwjaar al gewenst? Ik weet het niet, maar ik doe het nog opnieuw. Ja? Kunnen we elkaar nu gelukkig nieuwjaar wensen? Ik ben de derde week, maar het is niet te laat. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Gelukkig nieuwjaar. Hè? Gelukkig nieuwjaar. Ik ben laat, hè? Beste wensen voor het nieuwe jaar. We hebben iets geschreven en ik wil het even een kort stukje voorlezen. Mogen de Heer ons in het jaar 2024 blijven leiden, zegenen en op de been houden. Vertrouw met heel je hart op de Heer en steun niet op je eigen inzicht. Onderwerpt u aan Hem in al uw wegen en Hij zal uw paden recht maken. We wensen u een geweldig nieuwjaar en hoop dat het jou veel zegeningen zal brengen. Doe de oude weg en maak plaats voor het nieuwe. En we wensen u een hele jaar geluk. Beste wensen voor het nieuwjaar. We hopen dat het beste tot nu toe voor jou wordt. We bidden dat jou en al je doelen voltooit terwijl de oneindige vreugde ervaart in je leven. Veel liefde en plezier voor gewenst in 2024. Mogen je nieuwe jaar gevuld zijn met verkenning, ontdekking en groei. En mogen de Heer u zegenen met vreugde, gezondheid, succes en voorspoed. En mogen de Almachtige jou overladen met veel liefde en zegeningen. En gelukkig nieuwjaar voor jou en jouw familie in 2024. Ja, ik heb jullie pas nu gezien hoor, zo daarom doe ik dat nog. Zullen we met elkaar bidden, zullen we eerbiedig zijn. Vader in de hemel, we zijn aan het einde gekomen van onze dienst van vandaag. We hebben stilgestaan bij de onderwerp mijn nieuwjaars radicale veranderingen. En we hebben stilgestaan, Vader, bij 1 Thessalonicenzen hoofdstuk 5, vers 14 tot en met vers 22. En we hebben zoveel dingen geleerd dat Paulus ons oproept om altijd een lofprijzing te hebben in ons mond. Dat wij ook u kunnen eren door anderen te vertellen hoe geweldig u bent. Hij heeft ons opgeroepen, Vader, om ook altijd een biddende houding te hebben. Dat hij zegt, bid zonder ophouding. Hij heeft ons opgeroepen, Vader, om altijd te luisteren naar de stem van uw geest. Naar uw woord ook te luisteren. De tijd te nemen om de Bijbel te studeren. We bidden, Vader, voor de uitstorting van de geest over ons. De vernieuwende kracht van de geest, dat de geest ons leidt. Dat u ons helpt, Vader, om de hoogte en de diepte van uw liefde te begrijpen. Dat wij ook, Vader, alles zullen toetsen aan de hand van uw woord en de geest der profetie. Dat wij ook niet zomaar klakkeloos standpunten mogen innemen. Maar wij doen dat in overeenkomst met uw woord. Help ons, Vader, om altijd de juiste keuze te maken. Om altijd open te staan om andere mensen ook te vergeven. Voor wat ze hebben ons aangedaan.
We bidden, o Vader, voor de uitstorting van de geest, de vernieuwende kracht van de geest over ons allen. Vader, we zijn allemaal zo verschillend. Maar we zijn allemaal uniek. We hebben onze eigen gezicht. En u hebt ons allemaal lief. En we bidden, o Vader, voor de vernieuwende kracht van de geest over ons, dat u ons leidt door de jaar 2024. We leggen ons handen in uw handen. Vader, loop voor ons, loop achter ons en maak uw handen altijd op ons schouders blijven. Wees ons leidsman, Vader. Laat de geest van u, Vader, overvloedig over ons komen. En het helpt ons ook dagelijks te beseffen en te bidden voor de doop van de geest, iedere dag opnieuw. Help ons om Heer aan te herinneren dat wij onze behoeften zullen zien aan de geest. En dat wij dagelijks zullen bidden voor zijn vernieuwende kracht in ons leven. We bidden, o Vader, voor ieder van ons. Wij bidden voor uw leiding in het leven van ons allen. U kent de uitdagingen van iedere mens, Vader. En we leggen al onze zorgen bij u. We leggen alles wat we hebben te kampen met in ons leven, Vader. We leggen dat allemaal bij u neer. U kent ons allen. We bidden voor uw goddelijke ontferming over ons allemaal. Legt uw handen op ons. En wij bidden en vragen u om ons allemaal te zegenen. En degenen die ziek zijn, vragen we u, Vader, om uw genezende handen op iedere die ziek zijn, om dat op te leggen op ons allen. En we bidden om genezing, Vader. Als uw geest aanwezig is, dan brengt die genezing in het leven van de mens. En we bidden, o Vader, dat de Heilige Geest overvloedig over ons zal komen en dat hij over ons zal ontfermen, dat hij ons gezond zal maken als er ziekten zijn aan het ontwikkelen in ons lichaam. Vragen we u, o Vader, om al die ziekten in ons lichaam te doen verwijderen. Dat wij ook gezond kunnen worden. Help ons ook om bewust te zijn van de gezondheidsboodschap. En te kiezen om het goede te doen, om het juiste dingen te eten en niet alles door ons mond te laten gaan. Help ons ook om bewust te leven, om gezond te leven voor dit jaar 2024. We bidden voor de uitstorting nogmaals van de geest over ons. Kom, o Hemelse Vader, opnieuw in ons harten. Heer Jezus, kom opnieuw in ons leven. Vader, we bidden dat de Heilige Geest ons zal leiden, iedere dag zal leiden en vernieuwen tot de komst van onze Heer en onze Heiland Jezus Christus. Legt uw handen op ons en wij vragen u om ons te zegenen. U hebt ons beloofd, Vader, in uw woord, dat als wij deze woorden gaan uiten, dat u uw volk zal zegenen. De Heere onze God, u zegenen en u behoeden. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige shalom, zijn eeuwige vrede, in de naam van Jezus Christus, onze Heer. Amen en amen. Nogmaals, broeders en zusters, gelukkig nieuwjaar, gezegende Sabbat, mogen de Heer u rijkelijk zegenen. En laten we dat anders doen dit jaar. Vernieuwing, een radicale verandering. Ja? Leef niet klakkeloos, maar leef toegewijd aan de Heer voor dit jaar 2024. En mogen 1 Thessalonicenzen hoofdstuk 5 de inspiratiebron zijn voor ons voor dit jaar. God zeker toegewenst en een feliz Sabbat. En Dios bendicionado. En bon año. Nós terminamos com cantica número 528. E lá nos bisa romanante outro simão que Deus quer. Jesus também barranca fiel. Half den tempo de orkan. Jesus também barranca fiel, half del tempo de orkan. Sigur foi ola de la man, half del tempo de orkan. Mi barranca tan poderoso, ta Jesus mi Señor y Rey, guiador, bom
af den tempo de orca. Sombra foi solo eta, af den tempo de orca. Cunenos lo nota spanta, af den tempo de orca. Mi barranca tan poderoso, a Jesús mi Señor y Rey, guiador, bom pa peregrino, af den tempo de orca. Oh, mi barranca divino, af den tempo de orca. Seguridad den boso, af den tempo de orca. Mi barranca tan poderoso, da Jesús mi Señor y Rey, guiador, bom pa peregrino, af den tempo de orca. E viento duro por soplar, af den tempo de orca. Den Dios nos dá bom segura, af den tempo de orca. Mi barranca tan poderoso, da Jesús, Señor y Rey, guiador, bom pa peregrino, af den tempo de orca. Amen, amen. Amen. Let's go. Nós vai cantar. Marcha pronto não vai nos casos. Marcha pronto. 6:26. Marcha pronto nós lo vai nos cas. Marcha pronto, nos lo vai nos cas. Láganos canta pa nos por esos hija. Tengo pronto nos lo vai nos cas. Y anoche lo acaba de eterno día de pronto nos lo vai nos cas. Marcha pronto sí, nos lo cruza el mar. Nos lo contra el fin, una mano no por mí. Marcha pronto nos lo va y nos cas. Nos lo hace obra cutímpanos así. Marcha pronto nos lo va y nos cas. Y gracias a Dios por salud una